Het publiek scandeerde zijn naam, dit is Januar Haps. Gefeliciteerd. Het was een feestje op het veld, hè? Ja, zeker. Iedereen is heel blij met de overwinning. Spelers, supporters, staf. Het is natuurlijk heel mooi dat je van Zenit wint. En plus, je overwint het ook in Europa. Dus dat is natuurlijk heel mooi. Hoe lang heb jij nog billen geknepen? Ja, steeds als Zenit scoorde, dacht ik wel van nee, het gaat niet gebeuren. Daarom was de ontlading ook heel groot na 95 minuten. Ja, want als je gewoon kijkt naar die eerste helft. Jullie speelden heerlijk. 1-0, goal van jou, 2-0. Het had nog wel meer kunnen zijn, hè? Ja, dat heb ik vorige week al aangegeven. Dat ik vind dat we scherper in de afronding moeten zijn. Maar ja, we hebben toch gewonnen. Dus ja, dat maakt niet uit. Maar die van jou was wel heel scherp, hè? Die paste net. Paste net, ja. Ik dacht nog even dat hij eruit zou gaan. Maar hij ging er gelukkig in. Werd die Russen nog een beetje gek voor jou? Ze kwamen jou 2-3 keer tegen per aanval. Ik weet niet, moet je aan hun vragen. Ja, wat denk jij? Ik denk het wel, ja. Het gaat wel heel goed, hè? Ja, het gaat lekker. Ik zit lekker in mijn vel. Ik probeer het elke week weer beter te doen. Dus ja, het gaat goed. Ja, en campagnes van alles iedereen om jou in oranje te krijgen? Ja, dat krijg ik ook mee, ja. Ja. Blijf er nuchter onder? Ja, zeker. Blijf wachten op telefoontje? Ja, ik blijf wachten. En ik doe gewoon wat ik altijd moet doen op het veld. Dus als het komt, komt het. En nou de laatste 32 nog voorkeur voor een tegenstander? Nee, helemaal niet. Het zijn allemaal mooie teams in Europa, dus kom maar op. Ja. Is de verdoving trouwens uitgewerkt of niet? Nog niet, dus ik denk dat ik morgen niet kan lopen. Nee, dan we hopen dat je Feyenoord haalt. Ja, ik hoop het wel, ja. Ja, want er was niks van te merken, van een blessure. Nee, ik voelde zelf ook helemaal niks. De dokter heeft me goed verdoofd en daar was ik ook heel blij mee. Goed spul. Ja, zeker. Vaker doen. Nou ja, een beetje mee oppassen, toch? Ja. Heel veel plezier, geniet er nog van. Dankjewel, dit is Januar Haps.